bij Gadget Gear. Op de achtergrond zie je maar staan de nieuwe Dyson Light Cycle. Wij zijn bij de presentatie in Parijs. Oké, het kost me even een minuutje. Ik heb geen handleiding gelezen, maar ik heb hem weer werkend. De Dyson Light Cycle. En dat heeft alles hiermee te maken. Op het moment dat hij hier los is, dan maakt hij geen contact meer. Maar goed, het mechanisme is dus heel mooi. Dus je kunt zelf bepalen, wil je aan de voorkant of aan de achterkant hebben zitten. Want als je hem zo omdraait, dan ziet het er natuurlijk zo uit. Is wat minder mooi. Dan kijk je naar het contragewicht. Terwijl als hij zo staat, dan heb je ook gewoon hier nog je USB-C laadpoort. Dus dat betreft is een heel mooi volledig plaatje aanzetten. Doe je dus ook inderdaad gewoon met een touch hier. Lekker makkelijk, lekker simpel. Ja, ik moet zeggen, het is een hele leuke lamp. En het gave is, dit is de bureauversie. Maar ze hebben natuurlijk ook eentje die staand is netjes voor naast de bank. Dit is de Dyson Light Cycle. En die is helemaal touch-controlled hier aan de bovenkant. Dus je kunt de automatische stand zetten. Bewegingssensor, dus op het moment dat je wegloopt, dat die uitgaat. Je kunt de zonnestand simuleren, dan gaat hij met de kleur mee met de zon. Hij wordt hier ook al een beetje beïnvloed door het scherm wat hierachter is. Ook daar let hij namelijk op. En hierboven heb je nog touch controls die echt zorgen dat je kunt dimmen. Met feller en dat soort dingen. Wat ook heel leuk is, is dit mechanisme. Het zorgt ervoor dat de lamp altijd in balans is. Dus het maakt niet uit hoe je de lamp zet, op het moment dat je hem loslaat, blijft hij staan waar hij staat. Naar voren, naar achteren. Sterker nog, je kunt hem zelfs hier loshalen. En dan heb je hem gesloopt. Nee, dan kun je hem omdraaien. En dan kun je hem er weer opzetten. Maar ik moet nu heel eventjes het filmpje uitzetten. Want met twee handjes moet het kunnen. En met één handje zeker weten niet. Wil jij meer weten over deze Dyson Light Cycle? Check de link onderaan de video op www.gadgetgear.nl en daar lees je alles over deze best bijzonder lanceren. Oh ja, en heb ik al verteld? Dit lampje is 60 jaar mega. Meer daarover? Link onderaan de video. Ciao!